Nou, gelukkig geen slimme ongemakken. Ze binnen nou verder het loon opgaan, zat ze zien. En hij hier had een boordje achterlaten. Ja, een liedsprimeur, want dit is alvast een stukje uit de jubileumaflevering. Het is natuurlijk fantastisch, het is machtig, maar tegelijk realiseert die hek van mijn lieve al 23 jaar bij Boelo. En dat is een hele brood, maar dan denk ik voor, dan ben ik dus al 23 jaar ouder. En dat is een sloepende wij dat er een beetje... dus dat is ik wel confronterend, maar nee, tegelijk is het natuurlijk is machtig. Generaties binnen al mij Beert Boelo opgroeid. En nog altijd is er het succes. Het had wat meer als een gewoon sluchtwaai verhaaltje. Er zit altijd wel een soort of moraal in, of een vergelijk met het leven van de mensen. En die haar karaktereigenschappen, die haar die best nek alles als het fout en goed is. En de beste, dat zit ik in uzelf, zeg maar. En ik denk dat de term voor u altijd, ja, ik heel erg leuk is om het weer te brengen. Beert Boelo is een van de langstdrinnende bannerseries van Nederland. Het record is in handen van de Fabeltjeskrant. En dat kan misschien wel verbrutsen worden. Ik hoop het. Dat lijkt me geweldig. Het is mijn streepje wel. Ja. Hoe voelt het nou om zo'n 150 afleveringen te hebben van Beert Boelo? Nou, het is eigenlijk te gek. Ik vind het hartstikke leuk. Ik bedoel, het is natuurlijk iets wat je zelf ergens wil aankomen vielen. En eigenlijk is het een bevestiging van je, nou, dat je toch wel een levenswerk als het ware ontmoet bent. En dat maakt het mij wel grutsker. Ja. En voor rust, lekker sliepen.